Goeiemorgen, lieve vriendjes. Het is de volgende dag alweer. Vandaag hebben we een dikke maskleed op de planning staan. Maar wij gaan eerst even lekker genieten van een lekker ontbijtje. Wie heb ik nou meegenomen hier naar Valencia toe? Nou, jullie kennen hem wel, die gozer die daar zit. Mijn neefje is er weer bij, was er vorig jaar ook. Die dacht vorig jaar was hij gelijk verkocht bij de eerste maskleten. Dus die dacht van, ik ga hoe dan ook volgend jaar weer mee. Nou, daar zit hij. Mijn moeder die komt woensdag ook nog eventjes gezellig bij. Dus we zitten hier weer gezellig met de hele familie en vrienden en noem ze maar op. Dus wordt weer een gezellige periode hier in Valencia. Nou, eerst maar even een hapje eten en dan zie ik jullie zo weer. Kijk mensen, wat een toko. Dit is dus waar ze die stiergevechten hebben. En ja, helaas is die straat niet dicht, want daar zijn ze bezig. Maar wat wel leuk is, als je hier op de zijkant kijkt, hebben ze allemaal Las Fallas reclame op dit moment. Kijk eens. Hier staat allemaal elektronica kistjes. En allemaal mooie slingers. Ja, het ziet er leuk uit. Hangt al mooi vol hier. Nou, de schutters voor vandaag is Thomas Benny Carlo en morgen Crespo SL. Dit is het gebied van het Terremoto, de finale. Daar is het begin van een mascleta. En dan gaat zo deze hele kooi door. Daarboven daar staan de vrouwtjes in kledingdracht. En wanneer die mascleta bijna gaat beginnen, gaan zij hem openen met het woordje Señor Pyrotechni, con comenzar la mascleta. En dan is dit de Falla Municipal voor dit jaar. 2 vredesduiven. Hij staat nog niet helemaal in elkaar, er moeten nog vleugels op. Maar één ding is zeker, hij is al pittig hoog op dit moment. En hij wordt alleen nog maar groter. Qui dispara Pirotecnia Tomás. Venen desde Benicarló esta empresa fundada al año 1994 y que vienen acompañándonos en la plaza desde el año 1996. Benvinguts amics de la Pirotecnia Tomás de Benicarló.
hier zie je wel dat ze hier ook druk bezig zijn om hun vaya hierop te bouwen. Allemaal nog stukken wat nog in het plastic zit, dat moet er allemaal nog op. Maar hier al een vrachtauto met een hijskraantje eraan. En dit moet allemaal nog bij elkaar opgebouwd worden. Dus dit gaat ook nog wel even een stukje de lucht in. Als je die grote poppen daarachter ziet. Die daar. Het zijn beste poppen. En dan moet dat daar nog bovenop. Er gaat allemaal nog lucht in. Nou, er komt wel een aantal verdiepingen hoog, die beelden. Kijk, hier is iemand druk bezig met het beeld mooi maken. De kleine details doet het ertoe. Ze gaan hier gewoon op in de kleine details. Maakt niet uit of het nou de fik in gaat de 19e. Het moet er goed perfect uitzien. Kijk, hier ook druk bezig met het verven. Allemaal verfpotten, kleurpotten, noem ze maar op. Druk bezig hier. Daar bovenin zijn ze druk aan het werk. Nou, hier midden in de stad een kleine chino. Of Americanos. Kleine Americanos. Oh! Zie? Nou, net bij El Valero Pyrotechnica geweest en zoals je ziet, ja, het hoort er gewoon bij. Er zit al een Traca in, want als je in Valencia bent, kan een Traca niet missen. Die dingen die komen hier eigenlijk weg, dus die horen er ook gewoon bij. Nou, hier hebben we het doosje Valencia Nets. 20 stuks zitten er in het doosje. Even openmaken. Zo. Deze die kun je ook wel, zie je ook wel in België. Het zijn gewoon F2 knallen zoals het goed is. Ja, zie F2 knallen. Iets van 0,5 gram flash. Maar gewoon leuk spul. En we zitten in Valencia, dus Valencia Nets horen erbij natuurlijk. En dan hebben we hier dus de Traca Valenciana. Dit is die van 20 meter. Maar dit soort dingen die gaan ook goed hard hier hoor. We rennen al heel veel in Valencia, maar een beetje extra sport is altijd goed voor je. Nou, nu is mijn vriendin daar bezig op dat ding. En dan leg ik hier een kleine chino's neer. Here we go mensen. Nou, levensgevaarlijk een heksenkring van deze Amerikanos. Gaan ze nu wel allemaal? Nee! Dikke fail. Nou, hier ligt er nog eentje. Ja. Oh, die is niet. Zo. En hier hebben we nog eentje. Die andere weet ik niet meer waar er ligt. Maar deze dan nog. En dat is klaar. Zo. Leuk. Die staat er mooi op hoor. Nou, ze steken het af en ze peren hem weer. Ja hoor. Luister mijn fiets niet op. Heb je hem gehuurd? Ja, we zijn wel verzekerd op dat wel, maar... Dan valt het nog mee, ja. Ja, dat tientje verzekering van 9 erbij. Kijk eens. Een leuk traakaatje. 10 metertjes. 10 meter. Nou. Toch wel leuk. We zullen zien wat er gaat gebeuren. Ze hebben deobussen op de laatste klappen. Oh! Hey! Nope! Nee, doet ook niet. Staat goos erin in fik hier ook. Nou, daar hebben ze een bierblikje in de fik gezet. Deo ingespoten in de fik. Komt weer eentje. Nou, nu zijn ze nog bezig met de vlindertjes die je hier in de winkel kan kopen. En dat is nog steeds een mooi spul. Knalt ook goed hard hoor. Er rolt er nog eentje. Ja, die flessen. Leuk. Hier steekt iemand nog een mooi vlindertje af. Leuk. Komt
komt er nog eentje hier aan. Welke zijn er? Oeh, daar vraag je het. Iets met Trueno. Ja, dat zijn ze bijna allemaal. Zo heten ze bijna allemaal Trueno, ja. Nou, ze gaan goed. Zo, kijk eens nou. Netjes in het hekje gezet. Gaat hij mooi goed naar boven. Afsteken is mensen, kijk wat een pijlenrek. Groter kun je niet hebben. Kijk eens, een lieve meneer die gaf mij dit kleine matje. Nou, is het niet lief? Dus die gaan we eventjes even afsteken hier. Zo. Steek ik toch nog iets af hier op voluit. Nou, er komt zo te zien weer een traakatje aan. Oh, dit is 30 meter traka. Nou, leuk. Komt ie. Nou, komen we bij een Faya langs die ik jullie vandaag eerder ook al heb laten zien. Maar toen was hij nog niet zo ver in elkaar gezet als dat hij nu is. Hij is al een heel stuk groter geworden. Zo, net weer terug in het huisje. We zijn net eventjes op Palau geweest. Het was daar rustig, maar het was gewoon gezellig. Een aantal mensen die gewoon vuurwerkliefhebber zijn. En ze zaten daar ook gewoon vuurwerk af te steken wat je hier legaal in de winkels kan kopen. Een paar traakatjes, een aantal vlindertjes. Het was gewoon eventjes lekker gezellig. Verder was het een geslaagde dag. Mijn vriendin had haar eerste maskleten meegemaakt en ze vond het geweldig. Ze had gelijk tegen mij gezegd dat ze volgend jaar per direct weer mee wou, omdat ze de shows hier geweldig vindt. En ja, hier in Valencia, wij zijn hier voor de shows en dat is waar voor ons Faya's echt om draait. De dikke maskleta's en binnenkort ook de straatmaskleta's. Hebben super veel zin in. Morgen hebben we weer een maskleta op het plein om 2 uur. Dus die gaan we zeker dan ook even bekijken. En dan zullen we morgen wel zien wat de rest van de middag ons nog allemaal brengt. Maar voor nu gaan we lekker snel het bedje in kruipen. Lekker warm slapen. En dan morgen weer een nieuwe dag. Ik zie jullie in de volgende vlog. Hey, laters.